maar stappen. Stappen, stap. Stappen. Boem. Nog een keer. Pak ze eens. Oeh. Wat er een koetje bij. Nog een keer. Stappen, stap eens mee. Stappen, stap. Stap. Staan. Staan. Ga maar stappen, stap. Nee, staan en stappen, stap. Stappen, stap. Kom maar. Kom maar, stappen, stap. Nee, stappen, stap. Kom maar naar mama. Kom maar naar mama. Kom maar. Kom maar. Stappen, stap. Stap, stap. Kom maar, stappen, stap. Goed zo. Ja, goed zo. En naar papa stappen? Ga maar staan. Ga maar goed staan. Ga maar naar papa stappen. Ik ga er wel vangen. Ga maar naar papa stappen. Stap, stap. Goed zo. En ik ga mama En staan. mama, stap, stap. Oh, boem.